Les droits de l'homme. Détruire la Belgique et envahir le gouvernement l'autorité pour imposer l'islamisme et la charia. Les musulmans de charia 4 Belgium ont discuté avec des jeunes et un vieux, qu'ils veulent imposer la charia pour la Belgique et encouragent le djihad. Nous, c'est la charia d'Allah. Et on la trouve dans le Coran et dans la Sunna. Tout le reste, comme je répète, je confirme, la poubelle. La poubelle. Voor over heel de wereld vestigen. Zijn u zal 10 keer minder belast worden. Un peu plus calme, bien aussi. Dans l'Empire islamique, comment est-ce que les gens ils ont dit que les lois elles sont ainsi? Simple. Islam comme façon de vivre. À partir du moment que tu te lèves le matin jusqu'au moment que tu vas te coucher. Bismillah, pratique, bismillah, tawakkal ala Allah. Prends tout ça et bismillah. Le souci aujourd'hui, c'est qu'on est citoyen belge, tu vois. Et en tant que citoyen belge, qu'est-ce qu'on peut faire dans ce cas-là? Oublie ses frontières, oublie ses drapeaux. Ma nationalité, musulman. Je suis musulman, c'est ça ma nationalité. Nationalité musulman. La loi que je suis, c'est charia. Et je m'en fous de toutes les autres lois. Pense comme ça. La terre où j'habite, le monde entier, m'appartient. Et il appartient à Allah subhanahu wa ta'ala. Et Allah subhanahu wa ta'ala l'a laissé comme héritage aux musulmans. Est-ce que tu veux changer un système avec le système même? Non, comment on fait alors? Alors qu'est-ce qu'on fait? Pour commencer, un désavou total, c'est déjà le premier pas. Un État islamique se fait par deux choses, al-da'wa ou al-jihad. On appelle el jihad fi sabilillah. Quand tu es en Afghanistan, tu prends un calage et tu te défends et tu purifies ta terre. Combattre les ennemis d'Allah subhanahu wa ta'ala pour purifier nos terres. Naam. Al-jihad, naam. Nous, on n'est pas, enfin bref, nous à la base, on n'est pas d'ici, quoi. Je veux dire, on est d'origine du Maghreb, ou enfin bref, je sais pas de quelle origine tu es. Toi, tu es maghrébin, moi je suis maghrébin, irakien, syrien, il n'y a pas de problème. Nous, on ne doit pas aller chercher où on peut instaurer l'État islamique. Pourquoi? Parce qu'il était déjà là. De la France, sud de la France, jusqu'à Jakarta en Indonésie. Tout ça était l'État islamique. Et il a été détruit par les ennemis d'Allah subhanahu wa ta'ala. Est-ce qu'on ne va pas purifier nos terres? Ils veulent détruire la Belgique en traitant les beaux monuments d'Anvers de idolâtrie. Helemaal bovenaan is de Belgische vlag. En dat monument is het symbool van België. Maar inshallah, binnenkort, met de wil van Allah subhanahu wa ta'ala, zal België bevrijd zijn van een shirk, van afgoden. Inshallah, binnenkort is België uit elkaar. Dan zullen ze er niet meer veel aan hebben. En dan zullen wij deze zaken neerhalen. Zullen wij deze zaken afbreken. Allah subhanahu wa ta'ala ons laten leven in een islamitische staat waar deze afgoderij niet bestaat, maar waar enkel en alleen la ilaha illallah Muhammad Rasulullah gaat. Walhamdulillahi rabbil alamin. Takbir! Allahu Akbar! Ils argumentent que les droits de l'homme sont des mécréants maudits, chrétiens et juifs, aux rues de Bruxelles. Dans cette constitution, il est dit qu'un homme peut se marier avec un homme, une femme peut se marier avec une femme. Excusez-moi mes chers frères et sœurs de parler de ça ici devant tout le monde, mais c'est une obligation pour faire passer le message. هذا الحقوق يعني الحق التام الحقوق التامة للإنسان ولكن بفهم النصارى بفهم الصليبيين بفهم اليهود الملاعين. وحدوا لا إله إلا الله وحدوا لا إله إلا الله. Et subhanallah, on est des musulmans, non? On est des musulmans, non? Nos lois, est-ce qu'ils ne sont pas construits sur le kitab ou sunnah, sur le livre d'Allah et la tradition du prophète sallallahu alayhi wa sallam? Alors comment on peut accepter ça? Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! La ilaha illallah! La ilaha illallah! Muhammadur Rasulullah! Muhammadur Rasulullah! S'il vous plaît. Rustig aan het rustig. Maar ik denk dat het gewoon niet beter is voor de mensen te vragen om er samen te komen in een plaats waar je dat effectief kunt. Ja, dat doen we sowieso. Op de manier in feite hoe dat we doen, in feite gewoon een zaal huren en de mensen uitnodigen dan in een zaal, in gesloten kring, die zaken gaan. Is het strafbaar wat we doen? Dat is toch niet strafbaar wat we doen?
zou dan zeggen van, ik weet niet of geen verteld in feite in uw taal, kan ik ook niet begrijpen. Dat is op basis van vrijheid van meningsuiting. Ja, maar ja, broederschap in feite, vrede liefde. Tuurlijk. Zie ik er niet vrede liefde thuis van? Luister, dat hier geen oproepen is tot haat of haat, geweld of eender wat. Het is niet dat wij zijn aan het oproepen tot revoluties of etc. Er zijn flyers bij en zo, er is allemaal geen probleem. En ik zal dat En van welke organisatie of van welke... Sharia voor België. Maakt u uit. Ja. Sharia voor België, ik ben de woordvoerder. Ja. Wie is er verantwoordelijk? We zijn allemaal één. Là-bas, ils sont en train de discuter pour une discothèque. Bon politique, mauvais politique. La décision est prise, c'est comme ça. Alsjeblieft. We zijn allemaal één. Ils ne veulent pas s'intégrer à la Belgique et se plaignent que nous sommes racistes. Ils se pensent bons musulmans. Als wij horen dat wij zijn een faling van het integratiebeleid. Wij zijn het bewijs dat integratie niet heeft gewerkt. Nou, klopt. Dat is waar. Ik heb heel mijn leven in katholieke school gezeten. Heeft niet veel geholpen, blijkbaar. Tuurlijk niet. Nee, zij hebben gefaald in mij christen te maken. Alhamdulillah. Nee, ze hebben gefaald. En wij moeten dagelijks verder doen om te bewijzen dat hun integratie heeft gefaald. Wij leven in deze maatschappij, we hebben ogen, wij zien zelf wat er rondom ons gebeurt. Gisteren nog was ik met mijn zoon in de Aldi, had hij een wapen vast die hij in de winkel ernaast heeft gekocht en hij was ermee aan het spelen. Je weet, de winkels die zetten altijd speelgoed naast de kassa. Hij ziet dat, hij koopt dat, hij speelt ermee, een vrouw komt voorbij, wat zegt ze? Die leren die al van nu af aan een terrorist zijn. Die subhanallah, hoe racistisch ze zijn. Als ik Peter Janssens heet, dan zeg ik, oh, dat is goed, jong, je zult een goede soldaat worden. Daag hun uit. Stamp tegen hun schenen. Maak hun kwaad. Geef hun hoofdpijn. Dat is de bedoeling. Een goede moslim is ofwel dood, martelaarschap. Ofwel is hij gevangen, ofwel is hij onderweg naar de gevangenis. Ja, dat zijn 3 soorten. Er is geen 4e soort. Insultent les Belges en traitant de mécréants, pervertis et psychopathes. Jay Leno, wie keek dat? Ken je dat, Jay Leno? Kwam op CNBC. Zo Jay Leno, die ging op straat, die ondervroeg mensen. Ja, dat. Bijvoorbeeld, die vroeg gewoon, wie is de president van die land? Begrijp je? En die geeft de naam van een zanger of van een breakdancer. Die weten, Amerikanen zijn, het algemeen volk zijn echt niet van de slimste mensen. Allah. Het nooit. Allah. En jullie roepen gewoon een parasiet en een profiteur. Ja. Heeft hij dat al 20 jaar aan als gewerkt? Ik heb het gezien. Hij is mijn zoon. En een homo. Ja. Witte hemd, rode strik en een zwarte kostuumjas. Ik denk dat En zelf de kapsel. Ik denk dat hij een toupee is. Paardje rijden. Die spreekt geen Nederlands. Ik probeer die alleen Arabisch te leren thuis. Dat is het belangrijkste, hoor. Want mijn doel is niet om hier in België te blijven. Ja, كيف فارس؟ قول احنا نمشيو. Zij geloven dat hun voorvaders apen waren. Psychopaten. Ik las onlangs een verhaal van een kafir. Een kafir is getrouwd met een kafir. Daarna zijn ze uit elkaar gegaan. Omdat hij homo was en zij was lesbische blijkbaar. Die hadden dat maar pas door nadat zij getrouwd waren. Daarna had hij in zijn hoofd om travestiet te worden. Dus hij heeft de operatie gedaan en hij is travestiet geworden. Zij heeft zich volledig omgebouwd naar een man. Weet jullie wat er dan is gebeurd? Zij zijn terug met elkaar getrouwd. Hij als vrouw en zij als man. Dat zijn barbaren, dat zijn geen mensen. De ezel van mijn grootvader in Marokko die gedraagt zich nog beter dan mij. Wallah al-azim. 50 cent. Alle jongeren willen 50 cent nadoen. Nu blijkt dat hij homo is. Praktiseer uw dien. En laat uw eigen niet ompraten. En laat uw eigen niet trekken
door deze kuffar. Il dit que la démocratie est une propagande des mécréants et les Belges sont crétins. Naar buiten gekomen van de staatsveiligheid, sharia voor Belgium, bla bla bla, extreme organisatie, ik weet niet wat. Waarom denken jullie dat allemaal gebeurt? Dat is niet toevallig, wallah al-adim. Propaganda van deze kuffar. Constant propaganda. Verheerlijk democratie en verneder alles wat niks te maken heeft met democratie. Maar dit zijn sukkels. Zij zijn sukkels. Zij weten niet dat hoe meer zij lawaai maken, hoe meer dat in ons voordeel is dat wij meer publiciteit hebben. Zij zeggen, ja, we gaan hem arresteren, we gaan hem in de gevangenis steken, dus galas. We gaan hem het zwijgen opleggen en het zal gedaan zijn. Weet jullie hoeveel potentieel er zit in de gevangenis? Iedereen in de gevangenis is tegen het systeem. Iedereen. Is er iemand in de gevangenis die zegt prachtige democratie, ik hou van de rechter, ik hou van het rechtssysteem in België? Iedereen haat die, kuffar en moslims. Heel wat werk dit dan. Heel leuke wandelingen zijn. Le maître du culte aux Pays-Bas entraîne les musulmans à envahir l'autorité et le gouvernement et imposer la charia. My name is Mr. Anjum Chowdhury, and I'm going to be delivering a lecture, inshallah, here about the methodology to overthrow the regimes and to implement the Sharia, which is an obligation upon us. I come from England in order to radicalize the youth in this country. The prisons are full of Muslims who want to implement the Sharia and who want to govern by Islamic law, but they are in prison because the government has the authority in their own hand and the army have the authority. Therefore, in order for you to transfer that authority into one man to implement the Sharia, you need to take it off him in the first place. They are going to hold on to the authority with their nails and with their teeth to the last moment until you take them off that authority and give it to the hands of the Muslims. Okay, so is that clear? So far, so good. So the methodology is to culture the masses about Islam, to command good, forbid evil, at the same time to seek the military support in order to put the authority in the hands of the Muslims. But they must be, if you like, together. Surely it is better to have a system where the women cover themselves and where the men as well, they dress in decent manner, than to walk down the road and have naked women in the shops. This is called the animalistic behavior. You see, even the animals don't do that, do they? So we say in Europe one day we will become the majority. And at that time we will take the authority, inshallah, implement the Sharia. It will be a mercy for them and a mercy for us as well. Okay? Are you happy with that? You're very happy. He's more happy than I thought. When they arrest you, when they torture you, when they bring in new laws, when they try to ban you, this is the tradition of Allah, that this will always happen. So you need to become strong, you need to come out more with your call for Islam, you need to be even more active within the public arena. If they arrest one of you, 10 of you should come out. If they arrest 10 of you, 100 of you should come out. If they want to silence you, you should even be more loud than you were before. And when we have the Sharia one day, inshallah, then we will see the Sharia everywhere in the world. Yeah, inshallah, this should be good. Sometimes you need laptop, sometimes you need Kalashnikov.